Hallo. Zo, waar waren we vorige keer gebleven? Volgens mij waren we gebleven met dat... Oostpost zouden we toen... Ja, want volgens mij waren we afgeleid door een yes-bord. En toen... Ik zie hier vliegtuigjes in de lucht. Die gaat niet goed. Of wel? Wat is je doen? Dat is een danser. Nee. Ik zie een 100 meter voor ons. Oh, die staat stil. Oh, het. Wat? Dichtbij zijn ze, dan krijgen we een... Reach the grain elevator. 600, die kunnen we... Je hebt nog nooit met een auto gewerkt, of wel? Wat blief? Jij hebt nog nooit in een auto gezeten, of wel? Jawel. Oh. Oké, hier moeten we wel rustig aan doen. Oké, dan niet. Moet je maar naar binnen. Dit is Sparta! Ik ben dood. Tuur! Ik moet even wachten. Oh, ik ben bijna dood. Iemand blies onze auto op. Dat was ik niet. Ze zijn de vleemgranaten aan het gooien. Ik ben dood aan het gaan. Ja. Daar kom je. Zo. En weer zweeft een wapen hier, zie je dat? Wat blief? Hier zweeft een wapen. Je zit nu in het wapen. Hier zweeft een wapen weer. Nee. Wat is er toch met deze game en wapens die zweven? Oh. Kom eens naar binnen, joh. Baas. Kom eens met. Kom eens met die deze kant op. Ik kom. Geen zie. Het pakhuis is open. Jo. Wil jij in de Widowmaker? Jo. Zal ik rijden? Rij jij? Hank. Oké, wacht. Ga maar. Ik sta achterom en ik ga kijken hoeveel ik kan overleven. Ik sta trouwens op de achter ja. In de... Kijk hoeveel ik het... Volgens mij ben ik open doel. Ja. Zeker. Oh jong. Ik voel me niet heel veilig, om eerlijk te zijn. Man is uit. Get out. Help! Tjoe. Help! Waar ben je? Ik sta buiten. Oké. Ik ga nu instappen. Ik ga nu weg. Ik rij achter je aan. Nee, uit. Ik kom eraan. Kom maar. Kom door. Daar ben ik, hè? Ja. Oké. Gelukkig. Kom in. Laat hem even voor gaan, dan ram ik ze wel even. Pargo, wat je nog ging doen? Ik ga helemaal niks aan. Oh, je toeter heeft verschillende toonhoogtes, blijkbaar. Hoeng. Mij niet. Go! Next. Oh jee. Oh. Je moet straks, als we ergens zijn waar wapens... Help! Ik ben dood. Ben je dood? Ja. Moet ik komen halen? Als je dat zou willen doen, alsjeblieft. Dat wacht. Nee, ik ben dood. Oké. Blijkbaar als een rendier over je heen rent, of bijna over je heen rent, dan Ben je dood? ben je dood. Stomme Rudolf. Hij zit bij je. Hallo. Hallo, pas op, ik ga dood. Ik ga helemaal niet dood. Jawel, ik wel. Niet doen. Waarom? Wat? Hoe?
Ik wil jou ammo geven, ik sta opeens op het dak. What? Hoe? Mijn auto is stil. Oh. Wat? What the fuck? Nog een beer. Een beer ging door mij heen. Een hek, dit is een hek, dit is een hek. Oh. Oh ja, dat is het enige is. Oei. Ja, hallo. Hier zijn we mensen. Woe, we gaan heen. Tada. Tada. Destroy John's trucks in the west. Oké. Ben je blij dat je hem terug hebt? Wat? Oh nee, sorry. Ik dacht dat de muziek klaar was. Nee, ik was dat. Ik had 2 bommen gegooid. Ja, maar ik schoot erop en ik blij dat glimt iets. Oh, get inside. Hey. Daar zijn Daar we zijn weer. we weer. Thank you. Oh.